Nou, rond de middag om 2 uur konden we 24 uur stormig waar ons storm noteren voor het watergebied. Hier in Haans wordt het nog het. En joen, ja, dan komt er flink wat wetter op de kust te staan. Nou ja, en hoe het waarsprutsen, nog een paar buien, buikens, verder opklarings, vannacht opklarings, maar ik een paar winterse buien en kans op gladens. De temperatuur zakt naar 1 of 2 graden op het verste loon. Op de Heiloon 4 graden en de Wienjoutemdel in het watergebied blijft hij trouwens westelijk, eerst west-noordwest, later west-zuidwest en dan zal hij vrij krachtig of krachtig wezen. Dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt nou een aantal winterse buien. Maar de zin komt er wel even bij. De temperaturen 4 tot 7 graden en de wind die komt uit westelijke richtingen, west tot zuidwest en die is matig en krachtig. In de joentijd nog een winterse bui, dan op de sneeuw, meest of heel en bewolkt, misschien een beetje rein, maar dat stelt nog net al te vol voor. Nee, vooral in de joentijd en in de nacht wordt het dan weer. En de temperaturen west tussen de 5 en de 7 graden. En de wind, matig en krachtig, komt dan uit zuid-zuidwest. Het viert wetterkoud aan. Manje, het vooruitzicht, een buiken, wat zinnen. Tieze betekent rein, wijze betekent rein en het wordt weer stormig. De temperaturen gaan richting de, nou steeds maar zo'n 8 graden op Tieze en wijze en dan komen ze op storm op wijze. Dat zou het genoeg. We met de maan, maar weer even in het waarschuwen.